Welkom in Marta's atelier. Zoals de titel van de video reeds zegt, ik ga het vandaag hebben over Notan, geschreven N-O-T-A-N. Dit is een Japans woord, helaas hebben we daar geen vertaling voor. En Notan is dus het contrast tussen licht en donker, of de verdeling van licht en donker in je schilderij of in je tekening. Ik weet niet of je het symbool yin-yang kent. Dat is een cirkel. En dan heb je deze verdeling. En je hebt een donkere kant. Een lichte kant. Je hebt wat licht in het donker. En je hebt wat donker in het licht. Het donker en licht staan hier in volledig evenwicht met elkaar. Ik heb een paar foto's uitgezocht op Pixabay. 2 heel verschillende foto's. En ik heb reeds aangeduid van wat zit in schaduw, wat zit in licht. Dus je hebt dit hier die volledig in schaduw zit. Je hebt dit steeltje. Dan heb je dit hoopje bloemen. Die praktisch volledig in de schaduw zitten. Uitgenomen hier dit kleine blaadje. Nu, ik kan dat nu meenemen in mijn schaduw of ik kan het als lichte partij in mijn tekening laten. Dus dat is een keuze. En dan heb ik hier een volledige schaduwkant. Ook dit blaadje zit in de schaduw. En dus dit stuk van de bloem zit ook in schaduw. Dus van de bloemen heb ik nu mijn verdeling licht-schaduw. Dus hier al deze steeltjes zijn in schaduw, als ook deze blaadjes. Dat vaasje zit in schaduw tot hier. En 2/3 van dit vaasje zit ook in de schaduwkant. Dus we gaan dit geheel donker zetten. Dit is de slagschaduw die we binden met het voorwerp. En eveneens dit hier is donker. En dan heb ik dit stukje nog. En dan gaan we dat of dit hier eventjes meetekenen. Zodanig dat het geheel wat duidelijker wordt. En ik kan dan eventueel nog hier een horizontale lijn zetten. Dan kan ik hier nog een kadertje
gaan rondbreien. En dit is dus onze notan. Een verdeling tussen licht en donker. Dus als je dit bekijkt, dan weet je dat de lichtbron ergens hier rechtsboven moet zijn. Dus in een notan zijn er ook geen middentonen. Er is alleen een verdeling licht-donker, dus geen grijze. Dus dit hier zouden we eventueel wit kunnen maken. Dus ik heb hier een pastelpotlood. En dan zou ik eventueel het resterende deel dat in het licht zit kunnen wit maken, zodanig dat we nog een mooiere notan krijgen. Nu, dat is hier op gewoon printpapier, dus gaat niet zo goed. Maar ik wil het jullie gewoon eens laten zien hoe het werkt. Dus op die manier krijg je een mooie notan. En dit hier moet natuurlijk ook wit worden. Het zal moeilijk gaan, maar kijk. Ik kan eventueel nog een grensje aanmaken, zodanig dat het toch ietsje leesbaarder is. De tweede foto is helemaal anders. Dit heb ik hier ook al aangeduid. Dus alles wat licht is, laat je gewoon wit op het blad. Alles wat zwart is, kleur je gewoon zwart. Dus hier zit het licht op een deeltje van de druiven die hier liggen. Ik weet niet of je het goed ziet, maar hier liggen dus allemaal druiven. Het gaat natuurlijk over wijn. Je hebt hier die abstracte vorm in het licht, hier ook. Normaal gezien is dit hier een fles wijn. Nu, dit kan je eventueel bijvoegen bij de lichtkant, dat is een keuze. De tafel kan je ook ofwel bij de schaduwkant voegen, of je kan ze bij het licht voegen. Ik zou persoonlijk dit hier of deze tafel bij de lichtkant voegen, om het toch ietsje of wat leesbaar te maken. We kunnen eens proberen. Dus je gaat gewoon hier een kader maken. Dan teken je de abstracte lichtvormen. Het is wel een heel goede oefening om licht en donker te leren zien. Dus je moet je niet bekommeren om halftonen, grijze. Halftonen zien vind ik persoonlijk tamelijk moeilijk, omdat ik nooit weet, moet ik ze nu
bij de lichtkant of moet ik ze nu bij de schaduwkant voegen, maar ondertussen weet ik dat je kunt kiezen al naar gelang je tekening. Ziezo. En dan kan je dit met een dikke stift gaan zwart maken. Dus bovenop het glas krijg je ook een heel klein licht randje. Dus op die manier krijg je een verdeling van licht en donker. Dit hier is natuurlijk het omgekeerde van dit. Hier heb je heel veel licht en minder donker. Hier heb je heel veel donker en minder licht. Jaren geleden kocht ik mij ooit eens een boek Composition van Arthur Wesley Dow, Understanding Line, Notan and Color. Ik ga zeggen, als je zoals ik niet Engelstalig bent, is dat wel een hele turf om te lezen. Ik ga toegeven, ik heb hem ook niet volledig doorgenomen. Ik heb wel bepaalde stukken doorgenomen die ik voor mezelf interessant vond. Maar het gaat dus over lijn, over compositie. Bijvoorbeeld repetitie in een compositie. Over symmetrie. Dus ik heb hier iedere keer de vertaling. Dus 2 gelijke lijnen of vormen in een exacte balans plaatsen. Het is echt wel heel interessant. Dus bepaalde stoffen of patronen, hoe je die best ontwerpt. Hoe je een compositie of een goede compositie kunt maken. Dus je ziet, ik heb al heel veel proberen vertalen. Maar het is toch wel echt moeilijk als je niet Engelstalig bent. Tenzij iemand kijkt die echt zegt van, ik versta wel echt heel goed Engels. Of ik kan heel goed Engels lezen. Dan is het echt wel een aanrader. Ben je niet zo goed in Engels, ja, dan kan je daar niet zoveel mee. Maar hij heeft dus ook heel veel voorbeelden
van hoe het nu kan. Lijn, notan, color. Heeft ook een deel over kleur. Dus wat heb ik hier vertaald? Notan is de harmonie en de combinatie van licht en donker. Het zij in gebouwen, tekeningen of in de natuur. Dus ik vind dit wel prachtig. Het is heel eenvoudig. En toch is het, ja, zie je wat het is. En het is heel gebald. Het is een mooie verdeling. Licht, donker. Dus het gaat ook heel goed met landschap. Ja. Dus voor wie zin heeft, kan zich dit boek aanschaffen. Je kan het principe van notan oefenen met gebruik bijvoorbeeld van foto's, zoals hier. Maar je kan natuurlijk ook de werkelijkheid gaan observeren. Of je kan meesterschilders bestuderen. Hoe die de verdeling licht-donker toepasten in hun composities. Rembrandt was daar een meester in, maar er zijn natuurlijk heel veel anderen. Let wel dat je bij het oefenen je ogen half toeknijpt en door je wimpers heen kijkt. Op die manier vallen alle details weg en kan je zo makkelijker het licht donker waarnemen. Dat is echt een heel goede oefening naar compositie toe. Dus dit was het, een klein beetje uitleg over notan. Hopelijk vond je het interessant en tot in een volgende video. Dag!